Let's go. Neem jullie even mee door het maakproces. De laatste stoffen worden toegevoegd aan ons recept. En dan is het klaar. Komt de olie hier naar beneden in de machine waar de flesjes dan gevuld worden. Hier worden alle flesjes op de band gezet. En vervolgens worden ze hier in deze machine gevuld. Super satisfying om te zien. Hier worden de dopjes op de flesjes gedraaid, waarna ze vervolgens in een machine gaan om gesealed te worden. En daarna gaan ze over de lopende band, worden ze hier ingesleept en gaan ze door de machine om de label erop te plakken. En dan komen ze er zo uit. Dan wordt de laatste check gedaan en dan worden ze verzonden in de dozen naar jullie. Beter kan je niet hebben. Bestel nu voordat het te laat is.